We waren al in gesprek over de timmerfabriek, Haukersloot. Daar moesten 10 mensen voort. Nou, daar zei de directie eigenlijk, ja, deze mensen altijd een leen houden, dus we doen verder niks voor deze mensen. Ja, en dat vinden wij mijn bedrijf, even voor de goede orde, die nog 0 verlies draait had. En verder een heel financieel gezond bedrijf is. Die kan best wel een patiënten missen om deze mensen tot de winter te helpen. In goede tijden strikken ze de winst op. In slechte tijden moeten ze het verlies draaien. En dan moeten ze dat net lezen bij die werknemers. Dat is net de manier waarop wij zaken doen. Dat is onfatsoenlijk en dan ben we gewoon leelkoers als vakbond. Nevens directeur Henk Dedden van Friso Bouwgroep is de neert onder hoorn. Altijd bij onder wijze vroeg, en dat is het op dit moment net, laat dat helder wijzen. Dan zonder maar de jongens afspraken maken dat ze een schofje tussen nu leren, eventueel maar een compensatie erin en gegarandeerd weer omkomen. Friso zou in de problemen komen wijzen nooit het naar je Tialf-stadion net bouwen kunnen en zelfs geen naar je opdrachten meer ha. Dedden ontkent dat likwijls. Een oorgroot thema waar de leden het over gaan is dat ze een hele uur langer werken moeten voor hetzelfde lingen. Nou, dat is ik €150 in de maand, wat de meesten dan maar aanstemmen had om Friso. Het gaat om reizuren die net betalen worden, dus ik werd €100. Dat is ik €250 in de maand. Ja, en om dan op die manier het bedrijf te sponsoren, wat geen verlies draait voor de goede orde, ja, dat gaat iets 4-4. Het vakbond wil nou eerst dat de directie met een goed sociaal plan komt en hem houdt aan CAO-afspraken. Ozinga sluit acties en stakings net uit.